Oh mijn god, ik heb nu toch wel niet zo'n vette mod gevonden voor Minecraft, het heet Buildcraft. Het is zeg maar een soort van schacht, waar gewoon die automatisch blokjes gaat uitgraven. En die blokjes kun je dan vervolgens een chest doen, en dan kun je daar weer andere dingen van bouwen. Nou, hier heb ik de site alvast geopend, daar kun je hem downloaden. Ik zal de link ook in de description zetten. Hier heb ik de downloadlink. Het is voor Minecraft 1.7.10. En die heb ik ook nog, inclusief Forge, dus dan moet het helemaal goed komen. Nou, dan gaan we die downloaden. We openen een map. Dan typen we in % appdata %. Dan gaan we naar .minecraft. Dan gaan we naar de map mods. En dan voeg ik dit bestand, het .jar bestand, voeg ik toe aan de mods. Nou, dan sluit ik dit af. En dan start ik Minecraft op. Nou, ik heb Minecraft even opgestart. Dan ga ik nu naar single player. Dan ga ik naar mijn save game. Die open ik dan. Dan open ik mijn inventory. Nou, ik heb too many items heb ik geïnstalleerd. Dat is dit. En daarmee kan ik dan gewoon items toevoegen aan mijn inventory en kan ik die gebruiken. Ga ik nu even op zoek naar de Buildcraft. Nou, om te bouwen heb ik een query nodig. Ik heb een Stirling engine ga ik gebruiken. Daarvoor heb ik dan per Stirling engine heb ik coal nodig. Dus daar neem ik er 2 van mee. Ik heb redstone nodig. Ik heb een lever nodig. Ik heb een wooden transport pipe heb ik nodig. Ik heb een cobblestone transport pipe heb ik nodig. De wooden transport pipe gaat bovenop de quarry. En de cobblestone transport pipe gaat er dan vervolgens op de wooden transport pipe. En die zorgt ervoor dat het naar de chest gaat. Dus heb ik ook nog even een chest nodig. Nou, dan ga ik nu even op zoek naar een mooie grote ruimte die ik kan gaan gebruiken. Zoals je ziet heb ik hier wel een mooi stuk. Laat ik hem hier maar gaan bouwen. Zet ik hier zet mijn query neer. Dan zie je nu al die geel met zwart geblokte lijnen. En dat wordt straks wordt dat oranje. En dat wordt zeg maar mijn query. Nou, dan pak ik de Stirling engine. Plaats ik aan allebei de kanten. Plaats ik er een. Dan vul ik de Stirling engine met coal. En de andere ook. Vervolgens pak ik de redstone. Oh. Hier zit wat fout. Die moet even zo. Plaats ik hier een lever tussen van de wooden transport pipe van bovenop de quarry. Daarbovenop komt dan cobblestone. En die kan ik dan zo helemaal heen trekken waar ik naartoe wil. Dan wil ik hier een chest hebben. Deze zo. Nou, en dan zie je nu dat de cobblestone pipe dat die de chest in gaat. Dan druk ik nu op de lever om te starten.
Zoals je ziet springen er allemaal rode blokjes de lucht in. En dat maakt zo'n 20 query. Nou, zoals je ziet is mijn query nu af. En nu zie je hier de eerste blokjes dirt. Zie je al helemaal via de pijp naar de box gaan. Nou, ze zijn bijna bij de chest. En dan zul je zo te zien, als ik de chest open, dat de blokjes gewoon allemaal in de chest komen. En als je bij de query kijkt, zie je dat deze stalen, nou wat zal het zijn, hamer zeg maar, die bijt gewoon zeg maar alle blokjes weg en die zuigt er direct op en die gaat dan via de pijp, gaat hier dan heen. Nou, vond je dit nou een leuke video? Vergeet dan vooral niet even te liken en te abonneren en hopelijk zie ik je dan weer bij de volgende video. Doei! Are you ready?